Nou, goeie. Goeiedag, jammer je. Ja, wees. Wat ben je aan het doen? Nou, ik kijk naar de auto en nou sluiten, dan zoek ik weer in huis. Maar. Oh ja? Ja. Dan kom ik direct thuis. Ja, ik heb een visje hebben zo. Oh ja? Ja. Is het vis die Joet? Ja. Kom van Gedik uit, die staan daar Oh. trouwens altijd. Oh, zo, oké. Ja. Wat heb je er bij het eind? Nou, net zo vol hè, met mijn pensioen. Dus. Ja. Ja. Een beetje omstruinen naar thuis hè. Dan hier zijn, dan daar zo heen. En erin hier ik wat skiepen, die ben ik voor jou? Nee, die Oh. ben net van mij die. Oh. Nee, Oh. die hak je op een kast. Nou, mooi uitzicht toch? Ja. Want dit is Jon Husky, je weer hier al lang? Ja, ik ben hier geboren hè. Ja? Ja, Zo. in Heid weer ik al geboren. Oh ja. Ja, En was je samen of ben je alleen? ik ben al langer. Ja? Ja. Dan mis je geen vrouw of partner of zo? Nee. Nee. Wat heb je altijd die voor werk? Ik ga in de supermarkt bij ons werken, magazines. Ja. Ja. Maar, Dat is al hier 18 jaar gebeurd. Maar. Oh, zo lang al. Ja. Ja. Dus, maar Nijbeets, wat voor dorp is dat? Oh ja, dat is een mooi waard. Het is het waard van zo'n 110 mensen of zoiets. Ja. Ja, dan maak ik een deel uit van de gemeente Opstelaren. En je viel je er wel thuis? Ja, zeker. Want je hier al zo lang weet. Hoe lang ben je nog hier dan? Hoe oud ben je? Ik ben mijn per weekend ben ik 22. Sure. Ja. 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 Maar je zal laatst eten en heb je dan nog meer op het programma staan of dat is het? Nee, dat is een beetje. Alleen een wasje draaien. Oh ja, Dan moet ik gebeuren. komt de morgen die hangen er tegenop. Oh, doe maar. Ja. Ja, dat is ook wel handig. Ja. Nou, dan zoek ze eens lekker eten van het visken. Ja, nou, je hebt een goed huis. Nou, zeg hè.